De Girls Day is een landelijke dag, georganiseerd door VHTO, een landelijke organisatie. Om vrouwen van groep 7 en 8 basisschool en klasse 1 en 2 voortgezet onderwijs te interesseren voor de techniek en beta-richtingen. Ja, geweldig leuk. En ik ben ook heel blij dat deze dag er nu is, want ik hoop dat er dan toch nog een aantal meisjes zijn die ook interesse erin krijgen. Nou, we merken dat er een grote vraag is naar vrouwen in de techniek. Je ziet een protomalie in de techniek en je merkt toch dat de balans in de organisatie prettiger is als er meer vrouwen werken in de techniek. En die hebben vaak nog horen inzichten. Techniek, dat is wat voor mannen. Nou, dat is ook vaak zo, dat denken ook heel veel. Maar dat komt met name omdat ze alleen zien de jongens die aan het werk zijn. Maar er is zoveel ander wat er ook moet gebeuren. Het ontwerp, de berekeningen, de tekeningen, nou, het management zoals ik nu doe. Er zijn meerdere zaken die je kunt doen als techneut. Nou, als je wat nadeel is van techniek, vooral infratechniek en bouw, is dat men denkt van we worden er vies van. En voornamelijk toch economische ontwikkelingen van de laatste jaren dat er weinig werk in is. Maar juist het tegenovergestelde is weer. En daarnaast, er binnen een hele protte kans, een hele protte mogelijkheden. Er is gewoon een protte werk en een protte vraag. Nee, absoluut, ik vooral, maar meestal in het algemeen. Je verliest je vrouwelijkheid dus absoluut niet in de techniek? Nee, dat hoeft absoluut niet. Nee, dat kun je ook zien. Ik heb schoenen met hakken. Echte veiligheidsschoenen, helemaal officieel met stalen neus en stalen zolen. Maar die draag ik in principe niet als ik gewoon hier op het werk ben, maar meer als ik zeg maar een jurkje aan heb en op kantoor ben. En ik moet in één keer de bouw op, dan doe ik die schoenen aan. Want ik vind geen gezicht om nou laarzen bij een jurkje te doen. Nou, sowieso is wiskunde belangrijk, Engels en Nederlands. Voor sommige richtingen is natuurkunde ik nog wel een handige richting om erbij te hebben. Ja, wij hier in eerste instantie rekening houden met een stuk of 60, 70. Maar we binnen op 224 eindigen en dat is ja, boven verwachting. Dus we hebben wel even wat extra ziel bijzetten moeten. Maar dat is slagen. We zijn met 6 bussen onderwijs, dus dat is geweldig. Wat vind je van deze Girls Day? Nou, het is wel gezellig, alleen ik wil liever net je werkje, maar voor de rest is het best wel gezellig. Waarom zo toch net de techniek in willen dan? Nou, dan mag ik soms door mijn helm op en dat vind ik net mooi. En ik wil liever kapster weer en dit is niks voor mij. Dat moet je niet doen. Nee, je moet toch... Kijk, het hoeft niet zo dat je helemaal lyrisch bent van... Oh, wat een mooie deletatievoeg, om maar iets te noemen. Of wat een mooie zandbult. Maar het moet wel zijn dat je denkt van... Goh, ik vind het geweldig om iets te bouwen. Om te zien van... Ja, je bedenkt iets... En uiteindelijk wordt het dan ook nog gebouwd. En als je dan later er doorheen rijdt, dan denk je, wauw, daar heb ik ook nog aan meegewerkt.